Goedemiddag. Wij zijn hier vandaag enerzijds om naar voetbal te kijken, maar anderzijds om Gert van Gaveren te gedenken. Iedereen zal beamen, Gert had iets. Met het twinkel in zijn ogen, het zien van mogelijkheden en er dan keihard voor gaan, zijn creativiteit, heeft Gert ons leven en onze ziel geraakt als broer, zoon, kleinzoon, neef, nonkel, ploegmaat vol belofte en als vriend. Veel te vroeg heeft hij ons moeten verlaten. En juist daarom is het nu aan ons om zijn levensvisie verder uit te dragen en hem zo voor altijd die plaats in ons verdere leven te geven die hem toekomt. Gert van Gaveren, je leeft voort in onze herinnering, maar vooral voor altijd in ons hart. In de week die volgde op Gerts verschrikkelijke ongeval schreef Odile het volgende lied voor zijn vroegere klasgenoot en vriend. Hij noemde het A Friend. Maar de boodschap Never had the chance to say goodbye is een passende vertaling voor het gevoel dat wij met Odile delen. Samen met de andere leden van Monkey Juice brengt hij het voor u en voor Gert. Bij het daaropvolgende nummer mag u gerust meezingen. Monkey Juice. Om de hele wilde van Gert extra kracht bij te zetten, hebben we gevraagd om aan de jeugd van deze club om zich te vervoeren aan de groep zelf. Monkey Juice. Ze mogen misschien opkomen op het veld, dames en heren. Een warm applaus voor de totale jeugd van onze club. Van de kleintjes tot de grote. Dames en heren, we zijn er klaar voor, de jeugd is er klaar voor. Het is het moment speciaal voor hem. Hier is Monkey Juice. Liedje voor Gert.
Als je wilt, kunnen ze komen halen en dingen. En dan weer terug en weer terug. Ja? Ja. Ik ben daar ook in 90 koppen verdicht, daar gaan we ze wakker in.
Yeah.